Supervisie 2013, de Senaatste Polonaise door Lappenlekkers Parijs in de bakken. Met dank, een groot applaus bij Supervisie. Even controleren aan de schade. Terwijl hij wordt ontdaan van zijn tooi en versierselen, volgt de opmaat naar de introductie van de nieuwe prins. Weet je hoe laat het is? Het is 11 uur, hè? Kun jij mij nog een keer vertellen hoe laat het is? Alweer? Nou, is het 11 over 11? God nog niet dat moet gaan, want ze gaan je prins bekendmaken. Maar luister, maat, hoe kun je klok kijken op je zak van je nezel? Kijk, 11 over 11. Van Colo, zo duurt het veel te lang voordat ik die enige capitano ben van die lapenlekkers. Ze gaan er vanavond allemaal aan, capiche? Bueno, Guillermo, Gustavo, Prins Bartolomeus is voor jullie. Jawohl, Fati! Die maker van die tennekes. Friet Klemtoon. Nee, Ralfel. Het is Friet Klefstron. Prins 2014 is... Prinsje 2014, Robolde. En zo laat je dan Peter Lamers. Zullen strik. En zijn nestje. Dansketting. Oh ja, dat moet ook, hè. Maar dat die paas weten we zeker. Het is een ding waar jullie pa gemaakt heeft. Ben er vreemd mee, ben er zinnig op en houd hem bij. De scepter van de lapleggers. Goedenavond, lapleggers, lapleggerinnigers. Ja, uiteindelijk komt hij een keer. En ja, we gaan er gewoon iets van maken. Ik heb gezegd, we gaan niet te veel lullen. Ik heb zin in een visje. Ja, ja, daar komen de vrouwen aan. We hebben ze eigenlijk allemaal net gedocht.
Ik ga eerst even mijn naam bekendmaken. En als je wil niet weten, de naam van men in 2014 is Prins Boldini. Wij, Prins Boldini, bij de gratie de Lappenlekkers en Lappenlekkerinnekes, Prins Carnaval 2014. Wettige opvolger van Prins Supervisie. Zoon van Prins Randolf de Nurster, de maker van deze ding. De eerste prins met een eigen paleis. Ik ben getrouwd met een buurlanderinneke. Voor de mensen die het weten, daar komen uit Eersel. Ik ben de vredevader van twee lappenrinnekes en een lappenlegger. Proclameert. Ten eerste, we gaan gewoon door, hè. Als het allemaal te snel gaat, jammer. We gaan er daar tegenaan klappen. Ten eerste, dat ik heel vreed ben, dat ik het geworden ben. Ja, ja, goed zo. Dat mijn adjudant ervoor zorgt dat de raad, het bestuur en de vrouwen geen dorst zullen leiden. Dat de jeugdprins en ook de jeugdraad een schone carnaval hebben. Dat het ook deze jaar weer lagen, gieren, brullen wordt met een bakkersavond. Dat de spreuk van deze jaar zal zijn, nou niet sjouwen, maar gewoon een verrekkers visje bouwen.